bekend van het lekkere winkel in het outlet. Dat is niet zo vreemd, want Roermond is eigenlijk van vroeger uit altijd al een handelsstad geweest. En dat heeft alles te maken met de ligging aan de Maas. Vanaf het water konden de mensen vroeger al lekker met hun bootjes aankomen en de verkopers konden hier hun spullen makkelijk inkopen en verkopen. Rovers uit de buurt die wisten dat hier in Roermond van alles te halen viel. Daar waren de mensen uit de stad natuurlijk niet blij mee. Daarom waren ze heel erg blij dat ze rond 1232 stadsrechten kregen. Want vanaf die tijd mochten ze een muur om de hele stad gaan bouwen. Op deze plek kun je nog heel goed de oude stadsmuur zien. Hij is gemaakt van bakstenen en van mergel. En die mergel die kwam helemaal uit het zuiden van Limburg, ja, bij Maastricht en Valkenburg. Daar kwam die mergel vandaan. En die hebben ze gebruikt om hier de stadsmuur mee te bouwen. Ik sta nu op een plek waar je nog een stukje van die muur kan zien. Bij de Rattentoren. Je ziet de restanten van de muur en die was wel 1,5 tot 2 meter dik. De toren die je nog ziet, de Rattentoren, die werd zo genoemd omdat op deze plek in de stad vroeger ook een vuilnisbelt heeft gelegen. En je snapt het al, bij een vuilnisbelt, daar komen natuurlijk ratten op af. Een stad die zich vroeger verdedigde met muren, grachten en torens, dat noemen we een vestingstad. Venlo was vroeger ook zo'n vestingstad. In het Limburgs Museum is daar een maquette van. En daarop kun je heel goed bekijken hoe vroeger zo'n vestingstad heeft uitgezien.